pace is 'n bietjie hoër. Baie vinniger, alle games is meer vinniger. 50-50 chances met Fadi, so ja, zoals je dat krijgt. Ik denk jouw man hou van Serbi. So finally, met een van die players wat die meeste gepraat wordt, thans in de Overberg. Stel je voor wat die ken je. Mijn naam is Marco Jones. Ik kom van Robertson. Thans in Stanford speel voor Universals. Eens speelt ook weer betrokken bij de Jazz squad. Yes, definitief bij de Jellies. Ja. Dat is eerst wat ik voor jou face to face moet. Ik heb daar zo bij wanneer gehoord en gezien. Ik wil eerst congratulate. Tot waar ze gekomen met nog rugby nou al. Ik heb de laatste gezien ook aan Wellington wat ze gespeeld heeft. Top 12. Zo great player. Je weet wel waar was van Marco Jones die jaar. Ik denk eerste gamepje wat er voorbij is, niet de beste wat ik wou gehad tegen mezelf. Ik denk het gebeurt met de beste van ons. Zoals kan het harder gaan weer gaan. Ik mezelf harder gaat weer. Ik is excited voor dit jaar. Ik hou niet van vooruit praten. Kijk maar wat dit jaar en nou zal definitief mijn beste wil brengen. Om hier te gaan spelen. Maar ik is excited en ik zie er heel erg uit. Nice man. Verduidelijk over ons, hoe is de difference tussen de Bree Langebergstreek en de Oeverbergstreek? Bij mensen gaan zeggen, Marco Jones gaat zien hoe lijkt het in de Oeverberg. Hoe is hij nu ervaren, hoe is die Oeverberg? Ja, ik kan nog net zeggen, dat is de eerste game, zo ik kan nog niet. Pace is een beetje hoër. Baie vinniger, alle games is meer vinniger. 50-50 chances met Fadi, zo ja, zoals je dat krijgt. Ik denk jouw man hou van Serbi, maar dat is nice. Het maakt je game altijd competitive. Maar ja, ik denk aan die Brielangenweg of die ABO en Robertson. Een beetje meer structuur, een beetje meer dingen, structurele voeren rugby, ja. Zo hier is meer spoed op die bal en zo, ja. Oké, nice. Ik wil altijd eigenlijk wie dat van jou kan. Zeg gewoon net, hoe voelt het om een player te wezen wat zoveel hype op hem heeft? Allemaal paraat van Marco Jones. Leidt is Marco Jones bij mijn school. Wat is school? Die groot mensen paraat van Marco Jones. Hoe was hij? Hoe deelt ze met hij? Ik denk soms zoals nou. Ik voel ik het bij een zwak game gehad. Zo dus een beetje jaren voor mij geweest, maar ik moet hem op een kind vat van het gebeurt met de beste van ons. Ik denk, het is een privilege. Ik denk, prijzen is een privilege om het te eten, ja. So, ik denk, als je niet prijzen eet van buitenaf of dingen, dan doe je niks regie. Van nou, waar je niet meer naar oren. En ik geloof ook aan kinders is vals. Als een kind van jou hou je genuine van jou. Hij zal dit fake of zo niet. So, ik heb baie liefde voor die kinders en zo. En ik waardeer het echt waar voor allemaal wat me support en zo, ja. Smart man. Laatste ding wat ik kan van net 'n boodskap voor jou Stanford, supporters op die oomblik en dan ook 'n boodskap voor die Robertson manne. Voor die Stanford mensen, baie dankie. Vele allemaal wat uitgekomen het vandaag. Ik weet, die eerste game is nog niet wat jullie wou gehad hebben. Maar ik geloof ook zal definitief als een span harder gaat werken en beter terugkomen. Dankie voor dat jullie gekomen zijn. Ik denk aan voor Robertson, sterkte voor die jaar guys. Ik denk laatst jaar was een amazing jaar.